6 jaar lang werkte Bart van Bezooien als verkeerper in de bejaardenzaak. Doet hij op zijn 50ste dien krijgen, wordt er net van de WW afhankelijk wezen. Omdat ik geen zin heb om een uitkering te trekken. Dat is mijn eer te na. Ik heb zoveel capaciteiten dat ik denk bij mezelf van kom, laat mij een winkel beginnen. Ik vind het gewoon een hartstikke leuke bezigheid. Ik vind het een uitdaging. Als ZZP'er ben er een soort vaardeal, zo vindt de Dokkumer. Een van de belangrijkste is dat je alles zelfs bepalen kan. Toch is er ook een aantal nadeel, geen pensioensopbouw en volle meer administratief werk. De nadelen, dat als je ziek bent, dan moet je doorgaan. Dan is er niet iemand die voor jou in de plak stieren. Je vakantie schiet erbij in. Het eerste jaar hier is voor Bart cruciaal voor de toekomst van zijn bedrijf. De mogelijkheid om waarom te komen in de WW verrent na een jaar hier. Maar dat gaat er net vanuit. Spannend is het wel. Absoluut, tuurlijk. Je rent in het begin echt rond met de kip zonder kop. Van oké, ik ben er wel aan begonnen, maar hoe komt het nou en hoe zal het nou? Maar tot de maanden hinnen en je ziet dat het goed gaat, dan komt alle je voor een waar.